Wat harder als 30 kilometer in de uur hoe dit fietspaad bij Frenchier gie, bij gelijk een racefiets of een elektrische fiets, moest van Zimmer een weekenlang uitwieken naar de Grutte Diek. Onderzoekers hebben gezien wat de effecten daarvan wienen. Boven de 30 km per uur op het fietspad is gedaald van 4,29% naar 1,15%. Dat is een kleine daling. Daarnaast is het aantal fietsers dat de rijbaan gebruikt, het verschil tussen de nulweek en de proefweek, die is gestegen van 1 op de 100 naar 6 op de 100. De proef kreeg landelijk een soort omteken. De gemeente Frenchier is goed te spreken over de resultaten. Nevens de burgemeester had de tijdelijke maatregel een positieve uitwerking gehad op de verkeersveiligers. Het is een hele protte reactie geweest. En nogmaals, dat gaat beide kanten uit. Wat zijn een negatieve reacties dan? Dat mensen het heel gevaarlijk vonden om op het dik te fietsen. Ja. En dat dus automobilisten zeggen van nou, hoe krijg je die in Holle dat fietsen zich op een autodik maaien. Nou, als het rekening met elkaar houdt, en dit is een 50 kilometer dik, dit is bebouwde kom, op zich mag dat kennen. En het is in de praktijk bleken dat het geen probleem is. Ik verwacht ook dat het verkeerskundig ook op de agenda komt te staan. Dus dat ook dit een optie wordt voor wegbeheerders, gemeenten, om dit mogelijk op termijn toe te passen. Toch binnen de onderzoekers zei eerlijk om te zeggen dat de proef met hutfietsers op het dik in Frenchier te kwaad worden had om nogal landelijk in te vieren. Veiligheid is altijd lastig te meten. Ik wou het eigenlijk proberen door dat aan te tonen met de gemiddelde snelheid. En die is maar licht veranderd. Kijk, je hebt natuurlijk andere fietspaden waar misschien wel mogelijkheden liggen. Het ene fietspad is het andere niet. En dus nader onderzoek zou dat uit kunnen moeten wijzen.